Ik denk dat het een slechte zaak is voor de opleiding die ik volg, melkveehouderij. Want ik denk dat we wel veel profijt hebben van onze connecties met Wageningen UR. Ja, wat dan bijvoorbeeld? Nou ja, ze hebben bijvoorbeeld een hele grote database met onderzoeksrapporten waar wij nu nog vrij toegang tot hebben. Daar heb ik ook gebruik van gemaakt voor een onderzoek dat ik onlangs heb gedaan. En ja, het kan best wezen dat die toegang straks komt te vervallen omdat de samenwerking wordt beëindigd. Na 8 jaar komt er een eind aan de gearworking tussen de Hegeskwallen van Hal Larenstein en Wageningen Universiteit. Bij de instelling zijn we al die jaren één college van bestuur, maar opereerden verder zelfstandig. Van Hal stier nou voor de keus nog meer gearworkje of weer zelfstandig worden. Vooral personeel zegt de gearworking net meer zitten. De weerstand komt voornamelijk omdat we eigenlijk helemaal geen autonome positie hadden binnen dat samenwerkingsverband. Dus er werd niet serieus, zoals wij daar tegenaan kijken, rekening gehouden met de belangen van de hogeschool. En er lekte veel geld naar weg. En ik voor de studenten had het net genoeg opsmieten. De samenwerking voor studenten is altijd gezegd zou een soepelere doorstroming betekenen. En daar is dus de afgelopen jaren weinig van terechtgekomen. Soepelere doorstroming naar het universitair onderwijs. Ja. Toch te min draagvlak onder het personeel kon het college van bestuur net oors als een streek door de gearworking zetten. Op dienen ze dat wel met zijn zin. Ik het management van de Hegeskwallen in Leeuwarden woe graag verder maar Wageningen. Wel vonden ze dat de zaken oors masten. Er lag al een plan klaar om een tal zaken te verbeteren. Dat had onder andere te maken met onze afdracht aan Wageningen UR. En dat had ook te maken met de sturing op de samenwerking. Daar had meer resultaat geboekt moeten worden. Maar we zagen wel dat die kansen er waren. En dat het mogelijk was, als we onze werkwijze bij zouden stellen, dat we onze doelen ook zouden bereiken. Het personeel had er geen vertrouwen meer in. Gemiste kans. Wanneer we naar de toekomst kijken, is dit toch de weg van de toekomst. Grotere schaal, samenwerking in het domein van agro en food. En daar hadden we een mooie stap op gezet die ook nationaal, internationaal aansprak.